That was a nice piece of work back there at police headquarters, Sly. I took the liberty of... Okay, that jetpack is... My skills are superior. My intellect is refined. My experience is greater. Nice shooting, Sly! You got him! Wow, that's one tough owl. I don't get it. You're so familiar with my family. You must have known my father had a son. If you hated the Cooper so much, why did you let me live when you stole the Thievius Raccoonus? Because I wanted to show the world that without your precious book, the Cooper line was nothing. Ah, well, there's where you're wrong. The Thievius Raccoonus doesn't create great thieves. It takes great thieves to create the Thievius Raccoonus. Enough, Sly Cooper. It ends here. I will finish you like I finished your father. Then the Cooper line will be erased, and the only master thief will be Clockwork. You cannot escape me, Cooper Raccoon. You can't dodge me forever.메이크 알파 폭스트롯! 여기는 독수리! 들리는가, 사냥개? 여기는 서당개. 잘 들린다, 너구리. 아니야, 슬라이. 나는 독수리고, 넌 사냥개야. 잘 알았다, 무수리. 아니라니까. 됐어. 넌 진중한 구석이 없어. 맞아. 이봐, 벤틀리. 이번이 너의 첫 작업인 건 알지만 너무 긴장할 필요는 없다고.
클라워크 부품을 훔쳐내려면 네가 잘 해줘야 돼. 지금 상태가 어떤지 쉽게 얘기 좀 해볼래? 이미 지하실에 자리를 잡았어. 네가 저 경비실에서 전원만 공급해준다면 화물용 엘리베이터를 조작할 수 있을 것 같아. 잠깐 기다려. 시간이 좀 걸릴지도 몰라. 저 위로 올라갈 방법을 찾아볼게. 비행선 안에서 나오는 거대한 자기장을 감지했어. 만일 아르페지오가 이미 클라 DDR 내부에서는 방사능이 감지되고 있어. 너무 가까이 가지 않는 게 좋을 거야. 저 자기 유도체가 클락워크의 부품들을 고정시키고 있는 것 같아. 클라워크는 전혀 움직이지 않는 것 같은데 아직 기회가 있을지도 몰라. 비행선 앞쪽에서 목소리를 감지했어. 아르페지오인가? 닐라? 닐라도 여기 있어. 저기 있군. 이 비행선의 배후 인물이자 지금까지 네가 겪은 모든 일의 원흉! 믿을 수가 없어. 그녀는 처음부터 아르페지오와 같이 일하고 있었던 거야.
스테이션으로 가서 회전 유도체의 속도를 줄여줘. 유도체의 회전 속도가 느려졌으니까 빨리 가서 각 유도체의 극성을 바꾸라고. 파괴해야 하는 엔진 중에 하나야. 너에게 거짓말은 않겠어, 모레이. 이건 너와 나의 기술이 모두 필요한 고난이도 작업이라고. 내 기술? 좋아, 벤틀리. 네 말대로 할게. 우선 엔진 실출입을 제어하는 스테이션을 해킹해야 돼. 그 다음엔 모레이, 네가 안으로 들어가서 네 힘을 이어 마무리를 짓는 거라고. 모레이맨은 준비됐어. 네,
저 거대한 실린더를 다 들어야 할 것 같은데. 올라간 위치에 놓인 다음에는 위쪽에서 그것들을 파괴할 수 있을 거야. 조심해, 적이 나타났어. 에서 천둥 드롭을 기사하면 다 처치할 수 있을 거야. 완벽해. 이제 조종 부스로 가서 끝장내 버려야지. 또 하나 끝났군.
친구. 조심해 슬라이. 이곳은 레이저 보안장치로 가득 차 있어. 먼저 이방 끝으로 간 다음 2층으로 점프해서 엔진실 조종센터로 가. 알겠지? 조종센터는 방 안에서 네가 있는 위치의 반대쪽에 있어. 스파이어 점프 타이밍을 잘 맞추면 충분히 갈 수 있을 거야. 얘들은 꺼졌어.
난 엔진실 문 옆에서 기다리고 있어. 좋아, 슬라이. 난 엔진실 문 옆에서 기다리고 있어. 이봐 벤틀리, 이 청사진을 보고 있었는데 말이야, 내 생각에는 2층으로 올라가려면 네 다트건으로 전구들을 모두 깨뜨려야 할 것 같은데 여기가 어려운 부분이야. 전구를 깨뜨린 다음엔 그 전기가 흐르는 쪽에 전구를 깨뜨려야 돼. 만일 빗나가서 엉뚱한 전구를 깨뜨리면 모든 것이 다 날아가 버리게 돼. 됐어. 내가 제대로 보고 있는 거라면 조종실로 들어가려면 저 파워 노드를 폭파시켜야 할 것 같은데 문이 열리면 이 엔진을 영원히 정지시켜버릴 거야. 끝까지 가자고 친구. 오버라이드 스위치를 젖히면 이 엔진은 끝이야. 상망칙한 클락라가 전원을 얻을 수 있는 엔진이 하나 줄었어.
완전히 잠겼어. 들어갈 수가 없으니까 밖에서 파괴하는 방법 외에는 없다고. 이렇게 큰 엔진을 파괴하려면 아주 강력한 폭약이 필요할 텐데 가지고 있니? 아, 다행히도 이 비행선에는 가득 장전시켰으니까 엔진을 폭파시킬 차례야. 다시 사용할 수 없을 거야.
신호를 포착한 것 같아. 그녀는 곧바로 우리 쪽을 향해 오고 있다고. 우리한테 화풀이를 하려는 것 같아. 배틀 안에서 말이지, 난 알고 있었다고. 아, 누구든지 좀 도와주세요. 제발요. 난 무섭다고 슬라이. 서둘러. 있었어. 벤트리 안에서 말이지. 난 알고 있었다고. 불러줘 슬라이. 나 진짜 속이 안 좋아. 여기서 살아나갈 수만 있다면 다시는 빠르게 달리지 않을 거야. 우리가 이기고 있어. 힘이야. 날 실망시키지 마.
심각한 문제가 있어. 화가 잔뜩 난 클랑나가 우리한테 화풀이를 하려는 것 같아. 될지 몰라도 넌 여전히 우리가 여러 번 무찔렀던 비겁한 배신자일 뿐이야. 그 사실은 결코 바뀌지 않아. 기를 부릴 수 있을 때 부려보시지 쿠퍼. 나에게 순수한 증오에서 비롯된 부도덕성은 없는지도 몰라. 느낄 수는 있지. 내 안에서 커져가고 있는 어떤 힘 말이야. 집에 대해 얘기했던 것 같은데 그게 그녀의 힘의 근원이 되는 듯했어. 그걸 제거하면 공격하지 않을지도 몰라. 그러면 내 수술을 한번 해볼까? 벤틀리가 폭탄을 사용할 수 있도록 내가 주둥이를 벌릴게. 너희는 죽을 때까지 한시도 마음을 놓지 못하게 될 거야. 클랑나는 복수를 알아. 내가 바로 복수야. 나는 처음이자 마지막이지. 클랑나! 여전히 증오의 집이 남아있어. 넌 날 영원히 이길 수 없어. Dit is het, Sly. De bende is verzameld en in positie om jou naar de kluis te helpen. Voor de rest van de operatie ben jij de bal. Begrepen, Bentley. Ik ga er nu naartoe. Over de muren van het fort komen mag geen probleem zijn. Het gaat nu lekker. Zorg dat iedereen erbij blijft. Inderdaad. Artillerie, weet je zeker dat je dat haalt? Ik probeer niet te missen. Uitstekend. Radiocontrole. In positie. Terughouding klaar. Start klaar. Duikploeg ook klaar. Daar gaan we dan. Telekinese. Hadadadai. Oké,
Dit is de misdaad van de eeuw. En de bal is in beweging. Piet Zwartvlek is gestopt met varen en woont nu hier. Ik zal zijn locatie aangeven met een wegwijzer. Klaar, stelletje apen. We vallen aan. Hou je vast, Ringstaart. Mijn huis binnen. Ik zorg ervoor dat het recht zegeviert. Recht? Ik ben hier het slachtoffer. Ik verdedig mezelf tegen dieven. Lijkt er meer op dat je deze man probeert te vermoorden. Deze man, dat weten jullie toch, is Sly Cooper. Je bent zo doorzichtig als dat je bekrompen bent. Cooper is een misdadiger. Ik ben hier om hem en alle overtreders in te rekenen.
Ik ben geen overtreder. Het was zelfverdediging. Laat eerst Cooper los. Dan praten we verder. Sorry, mevrouw de agent. Ik vertrouw je voor geen cent. En ik doe veel, heel veel voor centen. Grijp en verpletter die vrouw. Vermorzel haar botten en gooi haar in zee waar niemand haar meer zal vinden. En nu zoek die staf. Ik kan niet geloven dat die idioot hem gewoon naar me toe heeft gebracht. De gek. Hij is net zijn vader. En net zo dood. Sly, hij is hier. Ademt hij nog? Hij leeft nog. Hou vol, makker. Het komt weer goed. We nemen je mee naar het schip en lappen je weer op. Sly haalt het. Maar hij heeft een flinke klap gekregen. Als hij weer gezond was, zou hij vast en zeker willen dat we zijn familiestaf zochten. Gewoon dat ding grijpen. Spring erin, zwem er naartoe en pak het beet. Cool, hè? My main man, bro. Dat zou wel al te gemakkelijk zijn. Dat is een elektromagnetische boei. Dr. M heeft die overal rondom het eiland uitgezet om naderende metalen boten te vangen. We hebben geluk dat we hier in een houten boot zijn gekomen. Ze heeft gelijk. Te dichtbij en je duikuitrusting blijft aan de magneet hangen. Ha, da, da, ha. Dat is een uitstekend idee, Goerl. Jij bent het enige teamlid dat geen metalen uitrusting draagt. Als je een aantal lokale haaien kunt paaien om mee aan te vallen, zou de boei wel eens kunnen breken. Hoor dat haai. Spring op de haai en bezweer hem. Je hebt een rietje naar de rest van de school nodig. Je moet van haai naar haai springen om ze allemaal te hypnotiseren. Nadat je bevriend bent met ze, volgen ze je overal. Leid de school haaien naar de boei. Het lijkt erop dat Dr. M moet afspringen om de boei bovenop te activeren. Dan zullen de haaien zich in een verwoede aanval storten. Prima werk. Zoek toch meer haaien en blijf doorgaan.
Oké, Guru. De staf is nog niet verloren. Wij hebben een duiker in het team. Weet je nog? Ik vraag Penelope om Dimitri voor te bereiden. Zo moet je niet denken. Niemand had die stap van de magneet af kunnen krijgen. Je bent een aanwinst voor het team. Maar zonder je haaien, vriendjes. Die maken me nerveus. Bentley zorgt voor Sly. Hij wil dat ik je klaarmaakt voor de missie. Oei, de schildpad vraagt om de scuba. Dan ben ik er, Bentley. Dimitri, pur natuur. Als jouw plannetje werkt, perfect. Mijn plan om jou alleen in een badpak te krijgen? Geef nou maar toe, mijn schat. En wees eerlijk. Dit zijn gevaarlijke wateren. En ik ben een grote, sterke, macho kerel. Oké. Ten eerste, stel je niet zo aan. Ten tweede, ik meen het, stel je niet zo aan. En ten derde, spring in dat water en zoek de staf van Sly. Het is de sleutel naar de Cooperkluis. We mogen hem niet kwijtraken. Pietige taal van zulke zoete lieden. Ik duik, mijn schat. Ik duik. Uit liefde. Snel, grijp de staf. Ik zie dat een paar schepsels van Dr. M er naartoe zwemmen. Dimitri, je hebt je best gedaan. Kom maar terug naar het schip. Die smerige achterbaakse schoft. Ik had hem in een hoek gedreven, maar hij vloegde, schat. Vloegde. En nu heb ik niks. Je was geweldig. Alleen tegen het beest. Opgesloten in een ondergrondse grot. Wat dacht je van een koes voor Monsieur Magnificento? Mijn lippen zijn warm, zoals brood uit de oven. Rustig aan. Vergeet je niet regels 1 en 2? Die allebei zeggen je niet aan te stellen? Allebei voor mijn magnificence. Jong, we doen al. Ik ga kijken hoe het met Bentley gaat. Jij veel plezier met jezelf. Ik ben super duper efficiënt, baby. Jouw beurt.
Hij zou in bed moeten liggen na die aframmeling. Nog een klap op je hoofd en je hersenen spatten uiteen. Maak je geen zorgen, ik voel me prima. Heeft Dimitri mijn staf gevonden? Nee, dokter M heeft hem te pakken gekregen. Dan moeten we gaan. Je gaat nergens naartoe, vriend. Elke poging om naar dokter M of de Cooperkluis te gaan is onmogelijk met deze radartorens die zijn gekoppeld aan de raketkoepels. Wacht even, Penelope, heb jij gedaan waarover we het hebben gehad met je radiografische auto? Ja? Oh, nou snap ik waar je naartoe wilt. Dat gaat lukken. Schakel de tankjes uit, tap hun energie af en vernietig de matrix van de torens. Perfect! Laat je auto los op een tankroutepijp. Ik wil niet al te zeer laten blijken dat ik er niks van snap, maar waar hebben jullie het toch over? Uitleggen zou te veel moeilijke woorden kosten. Ik kan het beter laten zien. Laat maar zien dan. Panda Koning, kun jij mijn radiografische auto naar die pijp schieten? Ha! Met vuurwerk vliegt hij als een vogel. Vliegen als een vogel! Oké, mijn liefste. Prinses van de elektronische overheersing. Tijd om de boel op zijn kop te zetten. Gebruik de L2-toets en de R2-toets om de stoters van je auto te activeren. Slaat de bewakingstankjes van de baan af met je stoter. En raap een energiebal op. Als je genoeg hebt, open ik de ringplank naar de radar toe. Dat is een deukje. Goed gereed. Ik heb de springplank geopend. Zijn uitgeschakeld. Penelope, je bent geweldig! Met de geleiderraket uit de weg maken we een kans om het luchtruim op te eisen. Ik doe mee, lang genoeg gerust. Weet je het zeker? We vechten om mijn erfenis, dus denk je dat ik aan de zijlijn wil toekijken? Begrepen. Het dubbeldekvliegtuig is niet getest, maar zou je in de lucht moeten krijgen. Het zal niet meevallen daarboven. Hier beneden toekijken hoe anderen voor mij vechten is nog erger. Om de koepels uit te schakelen moet je de sensorbank vernietigen. Die komt alleen korte tijd bloot te liggen nadat een raket is afgevuurd. Goed, mooi dat Penelope die radar heeft uitgeschakeld. Anders zou ik nu zwart zien van de geleide raketten. Achter jou aan! Je kunt
draaibewegingen maken met de cirkeltoets. Perfect voor het ontwijken van die raketten. McSweeney? Werkt McSweeney voor jou? Dit was allemaal gepland om de staf te pakken te krijgen. Nee, mijn jongen. Ooit werkte hij en ik samen voor je goede oude pa. Mijn vader zou nooit met iemand in zee gaan die de Cooperkluis zou willen beroven. Laat staan zijn zoon te vermoorden.
De tijd doet rare dingen met mensen. Kijk maar naar de leider van jullie bende, Bentley. Bekijk het maar. We zijn vrienden. We staan op gelijke voet. Waarom heet het dan de Cooper-bende? Arrogante egoïst. Zo is het genoeg. Kennis maken met je verleden. Bentley, ben je daar? Ja, vriend. Ik sta op het punt om de kluis in te gaan. En ik wil dat jij en Murray meekomen. We zijn een team, familie. We moeten dit samen doen. Oké, kom eraan, partner. Mooi. We zorgen ervoor dat de pandakoning de bus een boost geeft. Opzij, Sly. Dit wordt heftig. Het land brandt. Zet je schap, Bentley. We gaan de lucht in. Ja, hoe? Dus nooit meer. Deze plek is ongelooflijk. Ja, vast en zeker meer dan 100 jaar oud. Een archeologisch wonder. Fijn dat jullie onder de indruk zijn, want het ziet ernaar uit dat ik hier alleen verder moet. Doe maar, Sly. Deze plek is voor jou gebouwd. We houden de boel je wel in de gaten. Kon wel eens donker zijn daar. Mijn voorouders wisten wel hoe ze moesten inrichten. Enorme stapels goud. Deze plek is opgezet door Sly Tutankhamon II. Hij verwierf zijn fortuin in dienst van de grote farao's. Dat moet zo rond 1300 voor Christus zijn geweest. Sir Gellert van de Ridders van de Koepertafel. Illustere ridder en sluwe dief. Salim al-Kupar van Arabië. Men zegt dat hij de sluwheid van 40 dieven had. De sterkste van de Coopers, Slay Mac Cooper, door elk schot breken met één rake klap.
door Ryoichi Cooper in het feodale Japan. Henriette Engelke Cooper heeft de zeeën bevaar en piraten bestolen. Ik zal wel wat op haar lijken. Tennessee Kid Cooper leerde vechten langs de spoorlijn in het Oude Westen. Victoriaanse Londen was de thuishaven voor Thaddeus Winslow Cooper, een dief van stand. Naast een dief was Otto von Cooper een groots luchtacrobaat en monteur. Dat moet het werk van mijn vader zijn. Hoe moet ik hier doorheen? Hij heeft deze uitdaging gemaakt voor een beweging die ik nooit heb geleerd. Er staat niets over in de Thievius Raccoonus. Kom op, pa. Help me hiermee. Goed werk, pa. Dit moet
binnenste heiligdom zijn. Konden Bentley en Mary dit maar zien. Doe maar, Sly. Deze plek is voor jou gebouwd. We houden de boel je wel in de gaten. Dit wordt de allerbeste slag die we ooit hebben geslagen. Denk eens aan die buit die daar moet liggen. Heb jij het gevoel dat je bij Sly altijd op de tweede plaats komt? Dat hij ons gebruikt als zijn hulpjes? Tuurlijk niet. Sly is cool. We zitten in hetzelfde schuitje. Tuurlijk. We zijn allemaal hier. Maar zijn we gelijk? Wie is de kluis ingegaan? Sly, helemaal alleen. Pas op! Hulpjes van Dr. M. Ze moeten de deur hebben geforceerd nadat we het slot hebben geopend. Bekijk het maar eens zo, Bentley. Als jij in die kluis zat en Sly en ik waren hier, wat zou hij doen? Dit ongedierte stoppen en zijn vriend beschermen. Inderdaad. En dat is wat ik ga doen. Hou je rustig. Ga opzij. Ik ga een boel koppen in elkaar rammen en ik zou liever niet per ongeluk die van jou raken. Kom maar op, kakkerlakken. Ik heb hier een paar harde vuisten voor jullie om op te kouwen. Pak aan! Als een totempaal van kracht. Ah, Murray. Je bent veel sterker dan McSweeney ooit was. Dat klopt, punthoofd. Ik ben net een losgeslagen tientonner. Ik heb geen tijd voor een schreeuwpartij met een barbaar als jij. Kruis dan de degens met mij. Je zult merken dat ik de sterkere ben. Ik hoef niet tegen jou te vechten, Bentley. Jij en ik zijn hetzelfde. Ik neem aan dat jij de technisch specialist was van de vader van Sly. Jij kende de vader van Sly? Stil, barbaar. De grote mensen zijn aan het praten. Dat klopt, Bentley. Ik weet hoe het voelt om te werken voor iemand die je minder is. Het is geen geheim dat ik slimmer ben dan de rest. Maar er zit meer achter. Zoals saamhorigheid. Saamhorigheid? Dat is wat hij je laat denken. Een manier om je in het gereel te houden. Nee, dat is wat ons tevreden en in leven houdt. Dat is waarom ik zal proberen om je te stoppen. En ik ook.
Goed, Cooperbende. Ik heb het geprobeerd. Barbaaraanval! Deze kerel is sterker dan hij eruit ziet. Heb hulp nodig. Bentley, die standbeelden lijken wel oude bewakingsmiddelen. Misschien als je de schat bovenop eraf pakt en op de rug van Dr. M plaatst, worden ze misschien geactiveerd. Ja, goed gedaan, Bentley. Maar dat was een zinloos gebaar. Volgens de zender die in de staf van Sly zit, is hij zojuist het heiligdom ingegaan. Ik kan met behulp van de positionele gegevens gemakkelijk langs de hindernissen komen. Die hal is alleen voor de Coopers. Misschien wordt het eens tijd voor mannen als jij en ik om dat te veranderen. Hij ontsnapt! Wat moeten we doen? Ik verzin wel wat. Geef me wat tijd. Weet je, Bentley? Wat? Je kan geweldige plannen maken. Bedankt, vriend. Dit is ongelooflijk! Geweldig! Hoe kon Thaddeus een vliegmachine maken in de 19e eeuw? Volgens mij doet hij het nog. Oh, hij werkt vast. Dr. M, mooi dat je dit allemaal gezien hebt. Ik weet dat je ernaar uit hebt gekeken. Uitgekeken naar dit en naar jouw dood. Kom op, moeten we niet eerst wat bek vechten? Ik praat alleen met mijn gelijken en Bentley zei nee. Jij bent zo zwak als je vader. Toegeven. Ik weet niet wat er is gebeurd tussen jou en mijn vader, maar ik kan je zeggen dat het niet zo is tussen mij en Bentley. Je hebt misschien gelijk. Hij riskeerde zijn leven om je te verdedigen. Ik zou hetzelfde doen voor hem. Vreemd. Je vader was nooit zo'n goede vriend. We zijn allemaal anders. Ik maak je deel van uit als lid van de Cooperlijn. Maar uiteindelijk ben ik gewoon mezelf. Niet Henriette, Thaddeus, Sly Tutankhamon, Ryoichi of mijn vader. Gewoon Sly. Alsjeblieft zeg, bespaar me je emotionele retoriek, daar walg ik van. Jullie Coopers zijn een stelletje, smerige, bloedzuigende dieven. Jullie allemaal, dieven! Handen omhoog! Jullie gaan allebei naar de gevangenis. Goed om je te zien, liefje. Jij ook. Ah, er speelt iets tussen jullie. Ik ben dan wel verslagen, maar ik zal je laten boeten. Niet haar! Niemand doet mijn crimineel iets aan! Oh, wat is er gebeurd? Sly? Waar zijn we? Waar ben ik? Sly? Kun je je nog iets herinneren? Nee. Wie ben jij? Je komt me bekend voor. Ik ben inspecteur Carmelita Montoya Fox. En wie ben ik? Jij?
Jij bent mijn partner, agent Cooper. Nou, partner, dan lijkt het me verstandig om hier weg te wezen. Het plafond kan elk moment instorten. Kom op. Sly? Jij hier? Sly? We keken toe hoe Dr. N daar stond en weigerde te vluchten, terwijl de muren van de Cooperkluis instortten. Hij had zijn hele leven geaast op het Cooperfortuin. En dat weigerde hij op te geven, ongeacht de gevolgen. Ons vertrek was een beetje ruw. Maar Murray wist ons net op tijd buiten te krijgen om het lot van de Cooper-nalatenschap te kunnen aanschouwen. Het was een bitterzoet moment, zoals het einde van de reis altijd is. We keken allebei toe, in gedachten verzonken. Terugdenkend aan alle avonturen die ons hier hadden gebracht. De mensen die we hadden ontmoet en de plekken die we hadden gezien. We hadden